Welkom bij Breek de Week. We hebben een hele mooie hoofdgast vanavond. En dat is niemand minder dan Len. Hij is hier met zijn zusje Lotte en zijn papa en zijn mama. Want zij zijn een crowdfunding begonnen voor een rolstoelbus voor Len. En dat is echt wel nodig. Dus we gaan ervan uit dat jullie allemaal een sociaal hart hebben en allemaal meedoen. Gewoon doneren, niet aarzelen, gewoon doen. We gaan vervolgens verder. Nou, ik hoor dat Lotte zich er al mee bemoeit. We gaan vervolgens verder met het onderwerp Veva marcheert. Dat zijn jonge studenten en die gaan lopen, marcheren wel gezegd. En ze gaan een aantal activiteiten doen als respect en eerbetoon aan veteranen. Ja, zeker. Wij sluiten altijd heel graag af met muziek. Het is live aanwezig zometeen. Een operazangeres, niemand minder dan Jenske. Want, wat is er aan de hand? Nou, het cultuurweekend staat weer voor de deur. Het weekend waarbij Roermond op diverse manieren en op diverse plekken laat zien wat ze cultureel in huis heeft. En dat belooft weer een prachtig programma. En we hebben alle mensen die erover kunnen vertellen. En inderdaad, zang in de studio. Ja, zeker. We gaan starten met niemand minder dan Len. En ik zei het al, onze favoriete gast van vanavond. Welkom mensen. Dankjewel. Welkom. Wie is Len? Ja, wie is Len? Len is een jongetje van 3,5 jaar oud. In oktober wordt hij 4. Len is geboren met een genafwijking waar we een paar weken na de geboorte achterkwamen. Colvera 1 is een zeldzame afwijking. En daardoor heeft hij in de zwangerschap al een hersenbloeding gehad. Waardoor eigenlijk een heel flink deel van zijn hersenen vooral was voor vocht, voor water eigenlijk. Ja. Waardoor hij ernstig meervoudig beperkt is geworden. Dan heb je al een hele moeilijke start op dat moment. Ja, de zwangerschap wisten we nergens vanaf. Het was eigenlijk allemaal heel goed. Het liep allemaal heel goed. Alleen op een gegeven moment had hij een klein hoofdje en dat ging zo rollen dat het toch wel meer aan de hand was. Ja, ik kan me voorstellen. En wat ging er toen door jullie heen? Want ja, in het begin denk je van, nou goed, misschien niet de slimste van de klas. Misschien echt speciaal onderwijs. Maar eigenlijk met de week kwamen we erachter, oké, het is toch wel ernstiger dan we in eerste instantie dachten met het onderzoek wat liep. Je gaat eigenlijk heel snel je verwachtingen bijstellen, zeg maar. Elk gesprek wat je met de neuroloog hebt eigenlijk, stel je verwachtingen een beetje bij, zeg maar. Ja, precies. Dat ging eigenlijk wel heel snel, moet ik zeggen. Ja, dat kan me voorstellen. Ja, dat is dan, de roze wolk is er dan niet meer zo wat ze zeggen. Nee. Het is wel een heel vrolijk kind. Hij lacht, hij zit lekker in zijn vel. Maar het is voor jullie wel een hele opgave natuurlijk. Ja, absoluut. Hij is eigenlijk een super lief kind. Hij lacht heel veel, zoals je al kunt zien. Ja. Maar ook heel veel uitdagingen. Dus, kun je daar iets over vertellen? Hoe ziet het dagelijks leven van Len eruit? En welke rol spelen jullie daarbij om dat te ondersteunen? Dat is eigenlijk elke dag is wel weer anders. Hij woont volledig bij ons thuis. Hij slaapt 's nachts heel slecht. Dus hij is meestal moe overdag, waardoor hij overdag wat dutjes moet doen. Ja. We proberen zo mogelijk hem te spelen. Hij kan zelf niet spelen, dus we moeten echt dingen aanreiken. Het entertainment moeten wij verzorgen. Hij krijgt zondevoeding, dat loopt de hele dag door. En we wandelen, dat vind ik heel erg leuk. Eigenlijk proberen we zoveel mogelijk in comfort te houden overdag. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste wat we doen. Ja. We hebben gelukkig ondersteuning van verpleegkundigen bij ons thuis. Dus daar is mooi. Nu kom ik bij om te helpen als het met minder gaat. Dus dat is heel erg fijn als je de ondersteuning hebt. Ja. Je kunt niet zomaar de deur uit. Want je moet altijd denken, kan Len het aan? Prikkels zijn al heel veel. Ja, het is ook wel mooi dat hij dan toch hier is. En dat jullie ook toch aandurven. Dank voor het vertrouwen. We hebben er even voor nagedacht. Maar inderdaad, al iets willen we al de uitdaging aangaan. Ja, ik zag het voorbij komen. En ja, we hebben ook natuurlijk als Roermond Nieuws een sociaal hart met Breek de Week. En dat is iets van, nou, we nodigen jullie uit en dat moet ondersteund worden. Want er stond een actie op Facebook voor de duidelijkheid. Hier zijn geld aan het inzamelen. Ja, klopt. We hebben een rolstoelbus actie opgezet. Maar het toch wel lastig is om met beide kids op pad te gaan. Of überhaupt met Len alleen. Als je haar mee moet nemen. Hij heeft een aangepaste stoel, zijn kinderwagen. Het past allemaal net aan de wagen, maar dan past deze jonge dame al niet meer erbij. Ja. Plus om hem in de auto te zetten in een stoeltje waar hij nog net in past. Ja, dat is echt... hij weegt nu 16 kilo, maar een hele hoge spierspanning heeft hij. Ja, voor mij wordt het wel een uitdaging om hem erin te krijgen. Ja. En hij groeit ook door, denk ik. Ja, precies. Het gaat nu vrij schrap. En hij kan zichzelf niet vastpakken. Dus zij pakt zich hem zelf vast, wat een heel stuk makkelijker is om te tillen. Maar hij is eigenlijk even heel stom gezegd. Je moet hem, hoe zeg je dat?
Ja, dus eigenlijk gewoon, hij werkt niet mee, Nee, zeg precies. maar. En met die spierspanning Juist. maakt het eigenlijk alleen nog maar zwaarder. Ja. En om hem dan goed in een stoeltje te kunnen zetten, zeg maar, dan zul je hem toch een beetje moeten Het is bewegen. niet leuk. Nee, het is Nee. niet makkelijk. Het is wel duidelijk. Ja, Nee. en Ja. slecht ingeduwd worden. Ja, precies. Dat is ook soms wel een uitdaging. Dan beleef je maar thuis, maar toch al heel wat Ja. teweeg brengt om even alleen met hem naar buiten te gaan. En een groter stoeltje voor in de auto, was dat nog geen oplossing geweest? Ja, we hebben dan een aangepaste stoel in de auto Oh, die voor hebben hem. jullie al? Alleen je moet hem echt erin tillen Ja. en eruit tillen. Dat is echt wel een hele erg grote uitdaging. Ja. Plus dan de rolstoel die je achter in de auto moet doen. Ja. Dus, En je kinderen dan weer alleen laten. Ja. Ja. precies. Ja. Plus zij kan er niet mee, want zij heeft natuurlijk ook nog gewoon een kinderwagen. Ja. En zij kan er ook niet in mee. Ja. Nee, dus en Len groeit, dus nu gaat het nog. We redden ons, maar niet voor heel erg lang meer. Nee, Zo en een beetje we het, gunnen jullie dat natuurlijk. En iedereen gunt jullie dat. Want het is niks is zo lastig als inderdaad dat je gebonden bent aan huis. Precies, ja. Je wil ook een keer naar buiten en je wil hem dat ook gunnen. Juist, Mee ja. naar de dierentuin. Dat of wat vroeg ik dan me ook af Ja. natuurlijk inderdaad. Van Ja. hoe ziet jullie leven eruit? Maar hebben jullie ook nog wel een eigen leven? Kom je nog wel aan dingen toe? Ja. Minimaal. Ja. Het leven is wel heel erg veranderd. Ja, het is echt Maar heel wij- erg veranderd sinds, ja. Staat helemaal in het teken van de kinderen natuurlijk. Ja, En ja. zeker in het teken van hem. Ja, Ja. precies. En waarin je ook aangeeft, het zijn zware nachten. Ja, klopt. Ja, want Ja. overdag moet je ook werken natuurlijk. Ja. Ja. Ja, Marissa heeft haar baan opgezegd. Ja. Eigenlijk om voor Len ook te kunnen zorgen. Ja. Maar ik werk inderdaad wel gewoon nog. En, ik doe zoveel mogelijk die nachten, zeg maar. Zodat Marissa dan overdag kan focussen. Ja. Nou, dat is wel pittig. Ja, dat Ja. kan me voorstellen. Ja. Ja. Dat is niet makkelijk. Nee, je doet het met alle liefde, maar je merkt soms wel dat je denkt van, vriendinnen, ga weer een middagje weg. Ja, Ja. het gaat niet zomaar. Nee, Dus nee. niet dat ik even oma kan vragen om op te passen, want het zit op onze relatie niet in. Het is En jullie speciaal vragen zo. niks luxe, jullie vragen gewoon Ja. vervoer, een rolstoelwagen. Eigenlijk is dat absurd dat in Nederland, dat we dat zelf moeten bekostigen. Ja. Maar het is nu eenmaal zo. En waar kunnen ze zich melden als mensen nu zeggen, wij gaan dit ondersteunen? Wij hebben een crowdfundpagina op GoFundMe opgezet. Ja. Oh, en als je daar een rolstoelwagen, rolstoelbus opzoekt, dan vind je hem. Of mijn naam Marissa Mona, daar staat op, omdat ik de gestart ben, kun je hem daar ook op vinden. Oké, nou, we zullen een linkje bij het Precies. programma zetten. Ja, het goede zeker. nieuws is, dus jullie zitten al op 44%, zag Ja, ik op de klopt. Facebook staan, Ja. 22.000 En fantastisch, €. Dus ja. dat is boven verwachting, of niet? Ja, dat is echt, hadden we echt nooit verwacht dat het... En je ziet eigenlijk dat de mensen in onze eigen kring, vrienden, familie en dergelijke, die hebben massaal al gedoneerd. Ja. En daar waren we ook wel echt oprecht overrompeld. Dat is heel mooi om te zien. Prachtig. Ja. En, Gelukkig. Maar ook mensen die al jaren helemaal gesproken hebben. Dat je opeens denkt, oh, wacht even, die heb ik 10 jaar geleden voor het laatst gesproken. Dat je opeens €100 erbij hebt staan. Ja, dat is echt niet uit te leggen hoe Hoe dankbaar je dan Ja, bent. ja, echt. En bevoorrecht, geeft niks. Precies, Lekker. Het is nou, ook een lekker beetje. warm. Nee. Precies, lekker Spelen. afkoelen. Ja. Nee, precies. Dat is echt wel heel dankbaar voor wat mensen allemaal doneren en hoe ze ons ondersteunen. Ik bedoel, er zijn ook acties opgestart door een oud basisschoolleraar van Rick. Die heeft zijn kunst verkocht om mee te doen aan deze actie. Ja, dat is echt... fantastisch. Ja, echt absoluut. En als we nou eens tegen voor die rolstoel die komt, daar gaan we gewoon vanuit. Vroeger of later, dat moet gewoon geregeld worden. Ja. Hoe ziet dan het leven van Len in de toekomst eruit? Kun je daar iets over zeggen? Of? Bedoel ik met de rolstoel, ik bedoel meer qua Nee, gewoon. Dus de toekomst. ja, oké. Ja, we hopen dat hij nog... We hebben natuurlijk geen idee over zijn levensverwachting. Dat is maar de vraag. Hij heeft gewoon een vergrote kans op nog een bloeding. Daar gaan we niet vanuit. Hij heeft ook epilepsie, dus dat is ook nog een grote uitdaging. We hopen dat alles goed blijft gaan, waardoor hij nog lang in ons leven kan blijven. En dat we de rolstoel ook vaker gewoon erop uit kunnen gaan. Een keer naar de dierentuin en een paar uurtjes. Langer gaat maar dan ook gewoon niet. Dus je hebt het gewoon echt nodig voor hem en voor jullie eigenlijk. Ja, precies. Wil jij er even pakken anders? Dankjewel. Ja. Nee, het is echt wel gewoon noodzaak om maar naar het ziekenhuis te gaan. Op een gegeven moment is het gewoon heel erg lastig om... In mijn auto passen dan niet. Ik moet altijd met die auto van Rick gaan. En dat is eigenlijk al een hele uitdaging om er alles in te krijgen wat je nodig hebt. Ja, precies. Ja. Oh, we gunnen het jullie zo. Zo is Nou, het. hartstikke lief. Fijn dat jullie hier naartoe wilden komen. Natuurlijk. En heel veel succes met de actie. En hou ons op de hoogte als de bus binnen is. Gaan we zeker doen. Zeker. Dank je wel. Ja. Hartstikke bedankt. Dag Len. Dag schat. Dag lachen. Toch een keertje. Ja. Alles voor Lana, vriend. Zo. In tijden van vrede is het leger wel het laatste waar je aan denkt. Maar nu de wereld steeds meer in beweging is,
vijanden aan de grenzen van ons Rijk, van Europa. Discussies over de NATO, internationale ontwikkelingen. Lijkt het leger een belangrijke voorwaarde voor het behoud van de veiligheid en de vrede in ons land. Er zijn jongens en meisjes die zich daarmee bezighouden, onder meer van de VEVA in Roermond. De opleiding die zich daarmee bezighoudt. En daarvoor is aangeschoven sergeant Ralf. Hartelijk welkom. Welkom. Ralf. Je bent hier voor een evenement dat al een paar keer georganiseerd is. VEVA marcheert. Ja. 26 en tot en met 28 juni. 25 tot met 27. Oh, dan heb ik het verkeerd opgeschreven. 25 tot en met 27 juni. Wat houdt het in? VEVA marcheert is eigenlijk een mars waar studenten gaan lopen om geld op te halen voor Stichting Hulpverhelden. Stichting Hulpverhelden is een organisatie die zet zich in voor veteranen. Die voorzien bijvoorbeeld in PTSS, hulphonden, veteranenhuizen, gesprekken en nog veel meer. En dat is gewoon geld voor nodig en daar lopen zij voor. Ja, want veteranen die dan uitgezonden worden of betrokken zijn bij oorlogsinzet, dus voor vredesmissies of oorlogsinzet, dat is een heftige baan. Ja. En daar is ook nazorg voor nodig. En ik begrijp dat daar die stichting zich ook op richt. Ja. Nazorg is sowieso al aanwezig. Na uitzendingen krijg je sowieso nazorg door Defensie. Gesprekken met psychologen, maatschappelijk werkers. Maar daarna gaat het leven ook verder. En ook daarna hebben ze nog behoefte aan contact met medeveteranen. Sommigen hebben trauma opgelopen, PTSS. Ja, die hebben daar ook ondersteuning in nodig door middel van een hond. En daar gaat het geld ook naartoe. Ja, maar het richt zich ook op de familieleden of relaties van mensen die veteraan zijn. Ja. Dat vond ik ook wel mooi. Ja, die worden wel meegenomen. Ja. Ja. Want een veteraan is natuurlijk nooit alleen. Hè. Er zit ook een heel thuisfront aan vast. En vaak heeft het thuisfront het nog zwaarder dan de militair zelf die op uitzending is. Ja. Omdat hij niks kan en Nee, wel als- de stress heeft. Ja, omdat ze niks weten. Kijk, wij zitten daar, we weten wat er gebeurt. Mensen van het thuisfront zitten thuis en die weten niet wat er gebeurt. Het is alleen maar onzekerheid. Natuurlijk, je hebt contact via internet, via telefoon. Maar veel dingen weten ze ook niet. Ja. En alles komt op en neer. Ja. En als veteranen dan PTS ontwikkelen, of in ieder geval een trauma ontwikkelen op dat gebied. Hoe zit het dan met die mensen die dan achterblijven? Hebben die vergelijkbare problemen? Hoe bedoel je achterblijven? Nou, die relaties die dus dan in Nederland blijven, terwijl de militairen worden uitgezonden. Ja, de PTSS ontstaat meestal, niet altijd, als ze terug zijn. Dus als ze een tijdje terug zijn van uitzending, dan begint zich dat te ontwikkelen. Vaak is het er al, maar dan gaat ze ook echt uiten. En dan heeft het thuisfront ook echt wel best heel last van. Dus Heftige heel dingen lastig. zijn dat, ja. Ja. De VEVA-leerlingen die hebben natuurlijk een bepaalde ambitie. Ja. En die hebben een bepaalde droom of een bepaalde ambitie of een bepaalde kijk. Zij komen dan ook pas in aanraking met het feit dat het ook anders kan gaan. Ja, daar maken we hun wel al heel bewust van tijdens de lessen. Ja. De instructeurs bij ons op school zijn allemaal veteraan. We hebben al een keer een uitzending gehad, of meerdere. Dus wij vertellen wel heel veel over onze eigen ervaringen. En we vertellen ook wat er fout kan gaan. Wij gaan geen mooi verhaaltje voorhouden, we zijn wel heel eerlijk. Dat als bepaalde zaken fout gaan, wat daar de gevolgen van zijn. Dus daar maken we ze nu al wel bewust van. Dus wel een realistisch beeld worden geschetst. Ja. Want vroeger wat je wel zag in oorlogen, dat mensen eigenlijk onder valse voorwendselen of met halve verhalen ergens ingelokt werden. En ja, het is gewoon niet leuk. Nee. Het is sterker nog, het is vaak verschrikkelijk. Ja. Ja. Ja, en het is brood nodig, maar het moet wel goed verteld worden, ja. Ja, precies. We hebben wel heel veel mensen nodig, maar je moet wel eerlijk blijven. Juist. Je kunt een heel mooi verhaal ophangen, en waardoor het achteraf misschien helemaal fout loopt. Kijk, dat wil je niet. Nee, zeker niet. In die week, hè, of in die dagen die VEVA marcheert, jullie hebben al een aantal activiteiten gedaan. Jullie zijn ook bij een verzorgingshuis voor oud-militairen geweest, Bronbeek. Ombeek, ja. Ja. Hoe ging dat? Hoe gingen die gesprekken van die studenten met die vaak wat oudere veteranen? Ja, supergoed. 3 jaar geleden heb ik dat voor het eerst geïnitieerd om daar naartoe te gaan. Dus ik heb contact gelegd met dat huis. En die waren meteen heel enthousiast. Dus ze zijn met alle eerstejaarsstudenten naartoe geweest. Die hebben in groepjes van 8 ongeveer gesprek gevoerd met een veteraan. Ik kon ze alles vragen wat ze wilden. En die veteraan was ook heel open. En je zag gewoon dat het gewoon superveel indruk maakte. Dus dat studenten met tranen in de ogen te luisteren, de veteranen zelf hadden tranen in de ogen, omdat ze hun verhaal kwijt konden. Dat is gewoon kennis, die moet doorgegeven worden. Want op een dag zijn die veteranen niet meer en is kennis ook weg. Dus die kennis moet wel doorgaan. En wat was nou een vraag die dan veel voorkwam in die gesprekken?
Ja, misschien heel simpel, maar wat voor tip kunt u mij geven als ik straks bij Defensie wil? Een soort van levensvraag. Wat heeft hij het meest gemist toen hij daar ver weg zat? Heeft hij heftige dingen meegemaakt? En wat heeft het hem gebracht? Misschien ook wel. Ook dat, ja, zeker. Ja. Als we kijken naar die mars, jullie marcheren dan, Ja. waar gaat die naartoe? Hoe lang duurt het? Wat is het precies? Het is 3 dagen. We beginnen op de woensdag in Margraten. Ja. Dan krijgen ze eerst een rondleiding op de begraafplaats van een gids. Van daaruit en dan gaan ze ook een krans leggen bij het monument. Van daaruit lopen ze richting Geulum bij Bergen te Bluit. Ja, Via mooi. een bepaalde route. We moeten wel de kilometers komen. Daar gaan ze wel de grensverleggende activiteiten doen. Gaan ze abseilen, klimmen, dat soort dingen allemaal. Om ook een beetje stress te kunnen ervaren hoe dat is. Want dat hebben de mensen uit de oorlog ook allemaal gehad, veteranen ook. En voor de goede orde, het zijn nog jonge mensen, hè? Ja, ze zijn 16 tot en met 19, 20 jaar. Juist. Ze zijn echt studenten. Ja. Ja. En dan? Ja. Als dat gebeurt, dan gaan ze naar de Gullemolen. Of Gullemolen, naar de Merkelgroeven. Ja. Daar gaan ze overnachten. Dus, want in die groep hebben ook ontduikers gezeten. Dus we kunnen ervaren hoe het is om ook in zo'n grot te kunnen overnachten. Het is eigenlijk een schuilgrot ook tegen bombardementen en Ja. andere dingen. Dat je een beetje ervaart van die situatie. Ja. Dus om dat na te bootsen hebben we dat erin gesleuteld. S'avonds gaan ze naar de Gullemolens, een kroeg beneden aan de berg. Dat is een traditie met het Korps Commandotroepen. Die kwamen daar altijd bij oefeningen, gingen ze daar naar binnen. En vroeger was die kroeg van Moeken, zo heette die vrouw, die is niet meer. En dan ging die militair ging daar sterke verhalen houden met elkaar. Dus nu hebben wij een stuk of 10 van die oud-commandos uitgenodigd. Die komen naartoe en gaan dan sterke verhalen uitwisselen met onze studenten. Dus, Gaaf. Ja, dat is wel erg leuk. Ja. Ja. Maar het is niet alleen daar, hè? Want er is een ander evenement. Ga je ook naar Noorwegen dit jaar? Ja, op dit moment zitten we in Noorwegen. Oké, op dit moment zitten jullie in Noorwegen. Ja. En wat gebeurt daar dan? In Noorwegen, ook verschillende activiteiten gaan ze ook lopen. Ook voor even marcheert pakken ze een stuk mee. Ze gaan daar ook hiken door de bergen heen. Ze gaan survivalen. Dus worden een nacht losgelaten in het bos daar en moeten ze overleven. Want is dat ook niet een plek waar de mariniers naartoe gaan in Noorwegen? Ook, ja. Ja. Gaaf. Ja. Wat brengt het jou, die dagen? Wat brengt het mij? Sowieso dat ik iets bijdraag, ook aan die stichting. Maar ook om de studenten bewust te maken waar ze eigenlijk mee bezig zijn. Bewust maken van dat het niet vanzelfsprekend is. Dat je kunt leven hoe ze leven in vrijheid. Dat vind ik misschien wel het meest belangrijk. Ja. Ja. Want je bent zelf ook veteraan, gaf je aan. Kun je iets vertellen over jouw ervaringen in oorlogsgebied? Ja, ik ben 3 keer weg geweest. Veel gezien, meegemaakt. Ook best heftige dingen gezien. Maar het heeft me wel sterker gemaakt. De dingen die je ziet, die neem je wel mee. Waar ben je geweest? Irak, Afghanistan en Bosnië. Dus de dingen die je ziet, neem je wel mee. En maak je ook sterker. En dan krijg je echt het besef hoe goed je het eigenlijk hebt hier. Als je dan terugkomt, heb je al heel snel zoiets van als je zit van ja, zou het niet zo wat maken nou uit. Het is maar een klein dingetje, terwijl voor iemand iets heel groots is. En hoe blij we mogen zijn dat ons Mietje in dit land staat, Ja. of heeft gestaan. Hè? Ja. Ja. Is dat ook iets, ik had het net in het begin al even over de veranderde omstandigheden in de wereld. Is dat ook iets wat je van studenten hoort door het jaar heen van de opleiding? Dat ze daar meer bewust mee bezig zijn? Of waren ze het altijd al? Nou, het waren ze denk ik al, maar wat mij opvalt is dat ze er niet zo heel veel over hebben. Niet. Nee. Want Ze zijn bezig met een opleiding. Ja, precies. Ja. Ze zijn nog 16, hè? Juist. Ze zijn met hele andere dingen bezig. Dan de wereld. Dat Ja. merken wij ook in de lessen. Af en toe krijg ik af en toe het gevoel dat ze nog niet helemaal weten waar ze eigenlijk voor doen. Ze hebben wel een doel naar Defensie, maar wat het nou precies inhoudt, ja, dat beginnen ze nou te leren. Er zijn echt nog jonge mensen in opleiding voor Defensie, Ja. maar in die volgorde eigenlijk. En daarom lopen ze ook één keer per maand lopen ze een week stage op een kazerne. Dus ze van maandag tot en met vrijdag op de kazerne, zodat ze kunnen ervaren hoe het is om te leven op een kazerne. Want dan zijn ze de hele week weg bij papa en mama. En dat is ook wel even anders. En dan zitten ze echt rond de hele week daar. En het marcheren doen jullie voor hulp voor helden. Ja. Hoe halen jullie het geld dan bij elkaar? Wat doen jullie? We hebben flyers laten maken, posters. Ja. Er staat een QR-code op. En die QR-code die kunnen scannen. Er staat ook de uitleg erbij waar het voor is. Ja. En dan kunnen ze geld overmaken.
Mooi. Ja. En ik neem aan dat er ook voldoende bedrijven ook reageren, of niet? Want wat is de gemiddelde opbrengst bij jullie? We staan nu op mijn hoofd €790. Ja? En we zijn nog niet begonnen. En vorig jaar, wat hebben jullie vorig jaar? Weet je dat nog? Dat durf ik niet te zeggen. Wel meer. Ja. Want tijdens lopen zelf, want ze gaan 3 dagen lopen, tijdens lopen zelf gaan ze ook de flyers uitdelen. Dus vorige week ben ik met 45 studenten hier in de stad ingelopen, winkelcentrum, hebben we ook alle flyers uitgedeeld. Mooi. En toen zag je al binnen een half dag stond er al €100 extra op. Ja, Dus het werkt wel. ja. Ja. Mooi. Ja. En dan komen ze op donderdag gaan ze naar Valkenburg, gaan ze een krans leggen bij het monument. En op vrijdag dan komen ze hier in Roermond, beginnen ze op school, 's morgens, gaan ze ook een aantal kilometers lopen. En uiteindelijk komen ze uit voor de markt, worden ze opgesteld. Dan marcheer ik ze af naar de markt. En er lopen 2 bagpipers voorop. En 4 baniers van de Wapenbroeders van Ja. Roermond lopen ook erbij. Die Ik heb kunnen het reggen. alles gezien, het is zeer indrukwekkend. En dan komen ze op de markt uit, dan worden ze dan, opgesteld. En dan krijgen ze staat de burgemeester daar en die gaat ze dan toespreken. Ja. Het is wel een bijzonder moment. Denk ik. Ja, dat is heel bijzonder. Dat maken ze maar niet zo heel vaak mee. Nee. Maar ook dat de gemeente er mee wil werken. Die lijkt bereidwillig om alle steun en hulp toe te zeggen. Dus dat is wel heel fijn. Mooi, nou goed dat jullie dit doen. Ja, en dank dat je hier kwam om hierover te vertellen. Ja, bedankt voor het komen. 20, 21 en 22 juni zal Roermond weer bruisen. De Cultuurnacht is dan het thema in de stad. Er wordt weer van alles georganiseerd en er zijn 4 mensen voor aan tafel om daar van alles over te vertellen. Welkom. Dankjewel. Want het is een heel mooi vol programma, of niet? Het is een heel vol programma. Het lijkt ook voller, omdat we heel veel eigen, op zichzelf staande, ik zal nog even het ophouden. Evenementjes hebben. Ja. Allemaal, en die hebben we gewoon onder één koepel gedaan om de impact te vergroten en er eigenlijk een cultuurweekend van te maken. Dus Ja. er zijn dingen die zijn veel groter geworden, er zijn ook dingen die zijn wat kleiner geworden. Kathedraalmuziek geef ik zo meteen over aan Camille en Jenske. Ja. Dat staat nou, dat is burning. We hebben nou al de generale repetitie gehad. Nou, dat was Staat op zo... een klok? Sorry, maar ik word echt, ik was helemaal weg. Ik heb nog Mooi. stiekem mijn beelden mogen zien. Dat zag er Ja, wel goed uit. ik was helemaal happy al. We waren al klaar. Maar nou, dan de grootste verandering is de cultuurnacht die ik vaak heb georganiseerd. Daar heb ik me uit teruggetrokken omdat de evenementendruk erg groot was. De wetgeving is zo streng geworden dat we geen 12 straten meer kunnen vol krijgen, maar niet kunnen borgen met veiligheid. En ook de financiële consequenties. Dus het wordt iets kleiner nu. Het wordt kleiner, het is eigenlijk de 2.0 versie. Het is heel leuk opgepakt door de PCR, dat is Platform Cultuur Roermond. Dus alle instellingen van Roermond, AC, Roermond in Tune, Heritage Sinfonietta, alles heeft zich samengepakt en gaat op het Münsterplein een concert geven. En dat is de start van eigenlijk een nieuw begin. Op de achtergrond ben ik toch nog een klein beetje nieuwsgierig, dus ik hoop Dat dat is dat ook niet goed komt. loslaten volgens mij, toch? Nee. Nee, het is zo mooi. Het was zo laagdrempelig. Alleen die straten, ja, veiligheid in Nederland is heel belangrijk. Ja, schijnbaar. Elk is het kabeltje. ook. Hè? Is het ook. Ja. En dan hebben we natuurlijk meerdere activiteiten op de zaterdag, waardoor het toch een vol programma is. Bijvoorbeeld voor de Block Party, urban hip-hop op het Kloosterwandplein. Prachtig. Heel fanatieke jonge gasten die zeggen van nou, we pakken ons samen. De taptoe, ja, dat zal geen uitleg nodig hebben, maar we pakken hem gewoon mee, want in feite, het staat op zichzelf. Maar jongens, groot bord er tegenaan. En dan Op de komt het goed. markt, ja. En zometeen zal Bert vertellen over eigenlijk in mijn ogen het grootste openluchtconcert van de provincie. Door ook een samenvoeging van diverse activiteiten die op zichzelf staan, kun je door de hele stad lopen en genieten van klassieke, moderne muziek, harmonie, dubbelconcerten, noem maar op. Fantastisch. Klinkt Ja. als een boordevol programma. Wie mogen we eerst het woord geven? Nou, ik wil even iets, want we hebben dus gisteravond de generale repetitie gehad. Ja. En ik mag Jenske eigenlijk een groot compliment geven, want ze heeft 3,5 uur steeds ingevallen, geduldig gewacht. Het is de zangeres, die treedt op bij het concert. Even Ja, voor de Jenske helderheid. is finalist van Holland Got Talent. Dus Ja, we gaan Camille, straks uitgebreid met haar praten. ja, die had er direct geboekt toen ze al in de beginronde zat. En dat heeft hij heel goed gedaan, want zoals ik al zei, dat was fantastisch. En daarvoor wil ik er een klein cadeautje geven, wat we gisteren live foto gemaakt. Dus alsjeblieft. Ja, Dit is dankjewel. het, als ik hem zo, dan mag Ja, dat is over de dankjewel. tafel heen. Dankjewel. Ja, de cadeauverpakking is uniek. Ja, mooi gepenning pak. Nou. Oh, ja, heel mooi.
We zijn wel benieuwd, Heel mooi Jenske. foto, dankjewel. Het is geen gouden plaat, maar Ja. het is een hele mooie plaat. Dat is Dit is dus op het dankjewel. altaar van de kathedraal. Het Ja. mooiste podium van de provincie, misschien Ja. wel van Nederland. Ja, nou, het wekt verwachting. Hè? Dus, Mooi. Oké, nou, geef me een mooi plekje. Ja, doe ik. En wat ga je ons geven, Gino? Dat staat onder. Dat, Oh. dat was te zwaar om naar boven te meten. Oké. Hey, maar even verder met het programma. Want we willen graag wat meer ervan weten. Zo bij de kathedraal kunnen we hem eigenlijk het beste overgeven naar Camille en Jenske inhoudelijk. Ik zal wel even de poster laten zien. Music was my first love. Ja, we Nou, kennen het nummer natuurlijk prachtig. allemaal. Camille, waar gaat het over? Wat gaat daar gebeuren in de kathedraal? Ja, wil je een goed programma neerzetten, dan moet je heel vroeg beginnen met het zoeken naar muzici. Ja, het is net genoemd geworden, Holland's Got Talent. Ja, muziek is mijn vak geweest, dus ik heb daar naar gekeken en denk van... En dat meisje, sorry, dat meisje, dat wil ik erbij hebben. Dus ik heb Je zag haar op televisie en je Ik zag dacht op televisie. gelijk Ja, binnenhalen. dat is een mooie act. Ja, En Jenske zei meteen, oké, prima, dat is goed. Ja, mooi. Hebben we wat programma uitgewisseld van, dit kan ik allemaal doen, welk liedje wil je hebben? Ook contacten met de pianist en dus dat liep heel soepel. Ja. En ook wij als mannenkoor hebben we stukken De aangedragen. Koninklijke Roermonds Mannenkoor, even voor de Ja. kijkers thuis. Ja. Ja, Koninklijke Roermonds Mannenkoor, daar ben ik dus 49 jaar lid van. Maar het is niet de organisator, maar we hebben het wel erbij gedaan, dat is heel makkelijk. Dan heb ik ook snelle Korte lijntjes met de dirigent en met het koor. Ja, wij zingen stukken waarbij Jenske dus ook een bepaalde liedjes mee kan doen, of onderdelen daarvan. Dus niet alleen apart, die muzici, maar ook combinaties. En wat zijn dan stukken die er ter gehoor worden gebracht? Omdat we in een kathedraal zitten en op verzoek van de plebaan deken, die zeggen van ja, hou een beetje rekening met het gebouw. Bijvoorbeeld de prayer. Ja, iedereen die YouTube heeft en daarop kijkt, de prayer, dat is zo'n geweldig mooi stuk. Prachtig, ja. Het zijn eigenlijk van die verstillingsmomenten op dat moment. Soms pakken we uit, maar soms moet je ook weer terug naar de rust. Ja. Sometimes a prayer will do. Wat hebben we nog meer? Rollercoaster. De rollercoaster, ja. Het mooie is ook dat het Koninklijk Roermonds mannenkoor een bepaalde leeftijd heeft. Jenske 27 had de leeftijd een klein beetje omlaag. Dus het is echt de mix. De kathedraal is het gebouw van het samen zijn. En het samen zijn is ook jong en oud, modern en klassiek. Absoluut. Dus, Ja. En dat is het mooie. Het is niet zomaar een klassiek concert met liederen. Nee, het is ook echt popmuziek. We hebben ook een popband. Fantastisch. We hebben sinds 2-3 maanden hebben wij een lid erbij gekregen van 31 jaar. Dat is dat zo bijzonder? dat is heel bijzonder, ja. De leeftijd ligt wat hoger bij. Zelf was ik 25 toen ik erbij kwam, maar goed, dat Kijk, was toen... ja. Ja, andere tijden. Ja, andere tijden, ja. Ja. En die jongen die speelt gitaar. En, Ik denk dat dat wel onverdienst. inherent is, wat we vaak horen, dat het op scholen allemaal verwaterd is. Hè? Ja. De muzieklessen zijn, Ja. er is toch veel wegbezuinigd Ja. door de jaren heen. Ja. En dat is heel jammer. Maar Ja. hoe hebben wij die jonge gast erbij gekregen? Dat is Ja. Buck van der Hoeven. Ik organiseerde kunstmarkt in Roermond op de eerste zaterdag van september van Stichting Melieve. En toen zei het mannenkoor, kunnen we dan niet een kraampje neerzetten met reclame te maken voor het mannenkoor? En daar is Buck van der Hoeven daardoor lid geworden. Nou, mooi. Ja, We hopen dat er vele volgen. ja en die heeft ook nog een bandje, de Melon Rush. Ja. En ik zeg, ja, Buck, als je meedoet, ik zeg, dan komt de Melon Rush komt ook. Komt ook Oké. optreden. Nou, Ja. dus die kun je Ja, snel 3 carrière jongens, hè. maken bij de Koninklijke Roermonds Mannenkoor. Als je wat jonger bent, hoor ik Ja. net. Hoe heb jij Ja. dat ervaren, Jenske, nu, om met hun te zingen? Hoe ging Ja, dat? ik was natuurlijk al ten eerste heel trots dat Camille me gevraagd heeft voor Voor het evenement? kathedraalmuziek. Ja, het was echt... ik had het meteen opgezocht van vorig jaar en ik dacht, het is wel een heel mooi evenement. Ja, het is wel een eer. En Ja. de kathedraal is natuurlijk... Dat als je daar galmt. binnenkwam, dan Ja. pak je meteen, is zo'n mooie locatie. Dus Overweldigend. alleen daarvoor is het al fantastisch. En de akoestiek, dat is... Ja, dat is een Ja. ervaring rijk. Holland's Ja, Got heel Talent, mooi. daar ben je een beetje bekend mee geworden, maar Ja, er is klopt. vast meer over te vertellen. Ben je Ja. professioneel zanger of wil je het worden? Ik heb wel op het conservatorium gestudeerd, maar daarna ben ik eigenlijk vooral verder gegaan in mijn eigen beauty salon. Waardoor het een beetje uitgedoofd is, het zingen. Dus ik dacht, hoe ga ik ervoor zorgen dat ik weer meer aan het zingen kom? Mijn vader die was helaas overleden en die was altijd heel trots dat ik dit zingen. En die vond het zo jammer dat ik dan gestopt was eigenlijk.
toen heb ik me opgegeven. En ja, wat daar gebeurd is, dat is... Een rollercoaster. Dat was echt een rollercoaster. Ah, ja. Ja, dat is een mooie ervaring. Dat niemand me eraf, denk ik. En nu wil je het niet meer loslaten, je wilt toch met zingen Ja, door. ik ben nu volledig voor het... ik heb ook nog volledig. een salon, maar Ja. wel nog heel veel optredens daaraan Ja, overgehouden. wat goed. Ja, heel fijn. Dat Ja, is van onze dirigent gisteravond heeft met Jens even gesproken. En die is ook van plan om bij een ander koor Jenske te gaan vragen. Ja, Kijk, toevallig hadden we Dan krijg je dat december... sneeuwbaleffect. dat hè? is al ver. Ja, zo gaat het. Oké. Mooi. Even terug met alle respect naar het cultuurweekend. We komen zo nog even bij je terug. De cultuurnacht, daar hebben we het al even kort over gehad. Het programma is erin gekort. Wat zijn daar de hoogtepunten, Gino? Het zijn van alle leden van die PCL, wat ik eerder had genoemd, brengen allemaal een bijdrage van een half uur. Dat betekent dus Heritage Sinfonietta, dat is klassiek. Romonde in Tune, 2 keer geloof ik, Swingadella. We hebben de Biep, die heeft iets wel met gedichten, Limburgse gedichten. Wat hebben we nog meer? Ik moet even denken weer. Het programma is dus, het volgt elkaar op. Het begint om 7 uur op het Münsterplein. Daar tegenover hier en daar zijn toch wat winkels die open zijn. Er zijn hier en daar wat activiteiten van mensen die zo enthousiast waren van de vorige cultuurnacht dat het weer langzaam begint te broeien. Dus de Neerstraat heeft een avondopenstelling. De straat langs de Christoffelstraat. Maar dat hoort bij de traditie, hè? Dat al die winkels Ja. eigenlijk, Ja, eigenlijk is dat openzetten, dat de- mensen naar binnen kunnen, daar ook kunst kunnen Precies. bewonderen. Ondertussen overal bandjes, optredens. Klopt, ja. dus die spirit willen we weer terugkrijgen natuurlijk. Maar het moet houdbaar zijn. Maar de formule waar iedereen een plek heeft, waar dus de winkeliers podium bieden voor kunst en cultuur. De uitwisseling, de bandjes op straat, maar ook gewoon... heel bijzonder. Van alles en nog wat. Het was Ja. een Spaanse feria waar je gewoon zo cherrypicking. Ja. Ja. En dat hopen we weer terug te krijgen, maar dan met allemaal individuele cellen als het ware. En die koppelen we weer onder de paraplu. Want u heeft waarschijnlijk al lang die driehoeksborden gezien en het verkiezingsbord. We knallen er wel in en de socials, dus dat laten we niet los. Goed zo. Maar individueel heeft iedereen nou zijn taak als het ware. En ik denk dat het een heel gezellig iets wordt, wat kleiner, niet meer in elke straat, maar wel op elk plein. Nog steeds bijzonder. Dan gaan we even naar de buurman. Ja, Ja. mijn naam is Bert Hergots, Hi. stadsgids in Ramond. Ja. Wij organiseren ieder jaar de balkonconcerten, toch al een aantal jaren achter elkaar. Op de zon. En ook Op de heel, zondag. heel mooi om te zien. Ja. Nou, dit heel jaar succesvol. denk ik ieder jaar proberen nog een level hoger te komen. Dat is ons geluk in samenwerking met de Koninklijke Harmonie. De Koninklijke Harmonie wilde graag in de weerstand optreden. In verband met het 250 jaar bestaan van de Koninklijke Harmonie. Maar de Koninklijke die hoort in Roermond in het centrum thuis. En zij hebben gevraagd of zij met ons wilden samenwerken om daar een dagprogramma van te maken. Dus langs balkonconcerten toch op diverse plaatsen in de binnenstad. De Markt, de Münsterplein, Münsterplein, Abdijhof en het Kloosterlandsplein. Daar iedere keer optredens te zijn. En wij starten met Viel Zuid. 250 muzikanten komen hier naartoe om te musiceren. Dus dat is op zichzelf wel hartstikke mooi. We gaan dan over naar de Neerstraat. Dat is een afscheiding vroeger geweest tussen Koninklijke Harmonie en het Roermonds Muziek- en Zangvereniging. We staan 150 jaar, treden op het, bij de Biep. Ja. Dan lopen wij naar bij de Geestraat 5. Daar treden op, dan moet ik het goed zeggen, Wim Kemp, Etty Willemsen Kemp Ja. en Cyril Aubert. Die hebben daar een mooi concert. Vervolgens lopen we naar de Hogere Burgerschool. Daar is Amber en Britt. Ja. Daarna gaan we naar de Lelystraat 2. En daar treden op de Polkadots. Vervolgens gaan we naar de Hamstraat in de 20. En daar treedt Nina Bongaerts op. Oh ja. Oké, dat is echt een hele reeks van Goed, artiesten en dan die uiteindelijk optreden. hebben we dus de slotmanifestatie, dus de preview van Frontstad die daar plaatsvindt. Kijk. Het thema van dit jaar is vrijheid en veiligheid met muziek. 80 En we jaar hebben ons bevrijding. niet geconcentreerd op de afgelopen 80 jaar. Ja. Maar waar we wel eens op geconcentreerd hebben is, wat betekent vrijheid voor ons? Ja, mooi. In al die lopende jaren. Dus de gids zal vertellen op ieder balkon,
Wat betekent om literatuur vrij te zijn, cultureel vrij te zijn, dat soort zaken, mode en dat soort zaken. Ja. Dat komt allemaal aan de orde. En we sluiten af in de grand finale meer met de Koninklijke Harmonie. En alle zangverenigingen die daar gezongen hebben op het Münsterplein. Nou, wat kun je mooier hebben? Het enige wat ons een beetje tegenzit is het weer. Voor zal de voorspellingen zijn. Maar mensen, als ze een glaasje water of een flesje water meenemen, kunnen ze dat makkelijk overbruggen. Ja, en de sfeer die moet bepalend zijn voor de mensen om te komen. Dus jullie zijn allemaal van harte welkom om die zondag aanwezig te zijn. Jullie sluiten af met de Stuf Schuft, als ik dat goed uitspreek. Ja. Wat is dat? Nou, de techniek staat van hem. Stufschuif is Koninklijke Harmonie. Dat hebben ze onder een paraplu Stufschuif. Dat moet dialect zijn natuurlijk. Jorg Messi die gaan een hele organisatie opgebouwd. Die mag ik absoluut niet vergeten. Die heeft daar goed werk aan gedaan. En die combinatie van dat wij altijd de wens hebben gehad om fanfares en harmonie binnen die balkonconcerten te krijgen, is nu. Ja, men zegt niks is toeval, maar dan zeggen ze altijd, er loopt onze lieve Heer incognito daarnaast. Dus dit is wel zo'n mooi samengevloeid, dat we dus een dag hebben waar we eigenlijk, hij heeft het gebruikt, ik zou het wel herhalen, de mooiste dag in Limburg op muzikaal gebied. Prachtig. Nou, dat is een mooie afsluiting, denk ik, van het gesprek aan tafel. En we willen natuurlijk graag een volproefje, zoals altijd in Breekweek. Ja. En daar wil ik jou van vragen om zo meteen te gaan zingen. Dankjewel. Wat ga je voor ons zingen? Ik ga Un mio Babino Caro zingen van Puccini. En ik vind het altijd heel leuk om gewoon lekker aan tafel op restaurant, waar ik ook ben, gewoon op te staan. En dan begin ik te zingen. En het is zo mooi om dan de reacties van de mensen te zien die geëmotioneerd raken. En ja, dat ga ik doen. Ja. Oké. Ja, dank je. Nou, heel mooi. We gaan ervan genieten. Ja. Dank je. Oh mio babino caro, mi piace bello v'andar in Porta Rossa a comperar l'anello. Sì, sì, ci voglio andare. E se l'amase intorno andrò sul ponte vecchio, ma per buttarmi in arno mi struggo in tormento. Oh Dio, vorrei morir. Dankjewel. Ja, beste mensen, dat was Breek de Week van deze week. Laat je sociale hart spreken. Doneer voor de rolstoelbus van Jelle en zijn gezin. Maar ook voor de VEVA, voor Hulp voor Helden. Ook daar hebben ze uw steun hard nodig. En tot slot ga kijken naar de Cultuurnacht. Geniet 20, 21 en 22 juni van al het moois wat Roermond dan te bieden heeft. Dankjewel aan alle gasten van deze week en... Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis.